Hey. Hallo. Jongelui. Hallo. Het is morgens hier om 10 uur. Ja, dan gaan we hier in het inbrenghok even. Dan gaan we dus allemaal prijzen. Maar kijk, hier komt gewoon een sticker op. Nou, dan ga ik dat pakken en dan zie ik er een potje van. Oh ja, is dit altijd een blanco potje is goedkoper. Nou, deze doe je gewoon voor een pakweg. Zet je gewoon een eurotje erop. Is je wel waard? Ja, het is gewoon leuk werk. Je komt van alles tegen. Maar we hebben nog niet met Rembrandt tegenkomen, dat nog niet. Nee? Nee, dat hebben we nog niet tegenkomen. En de mensen, dat is altijd weer een verrassing wat er binnenkomt. Ik heb met die man verkering. Ja, wacht even, want ik heb wat voor die. Oh, nou, wat nou weer? Och, kijk, nou dan bedoel ik maar een sleutellanger. Hij spaart sleutelhanger. Ja. Oh, en dat weet hij ook. Ja, natuurlijk. Hij heeft er wel 90 geloof ik. Nee, 174 nou. 174. Ja. Wat is er zo aantrekkelijk aan deze man dan? Deze man, dat, nou eens kijken, die man die zit onder de tattoos. Met allemaal kettingjes om. Dat vind je mooi. Ja. Dit is mijn kringelvriendin. Ja. Ja, 74, maar we kunnen goed Heb vinden. je het dus niet verteld, hè? Nee, natuurlijk Maar niet. Dat kijk moeten we eens geheim houden, nou. Wil je hem hebben? Natuurlijk. Oké. Altijd, hè? Ja. Nou, hartstikke bedankt. Dat doet ook nog. Ja. Mag. Ja, dat doen we allemaal, hè? Nu hier ik iets van Arend en pakjes. Ja, hij moet zo meteen ook nog even een pakje aan. Ik heb er wat moois voor hem klaar hangen. Hij is altijd een geschikte kandidaat ervoor. Hij vindt het Ja? prachtig, ja. Maar dat komt dan gewoon binnen en dan... Ja, dan moeten we even wat leuks, weet je wel. Voor Facebook, voor de volgers. En dan voor TikTok even. Dan maak ik er een filmpje van met muziek eronder. En dan doet hij een leuk dansje. En dan... Als ik maar in kom. Een lelijk ding. Wat moet je daarmee? Ze sturen me Ben je straks... weer aan het strippen? Ja, ze sturen me straks naar Aquashoe toe. Je helpen? Ja. Kom maar, ja. Grote pinguïns, hè? Niet? Spiegegek, best. En hou dat ding hier een beetje zien. Komst op de televisie, man. Maar dit doet het goed op TikTok. Ja, dat vinden de mensen wel leuk, ja. Ja, hij ook. Daar doen we het voor. Sommigen die kunnen mij hier nou al allemaal. Maar, nou de meesten dan. Maar dat ik een bekende sneaker weet. Ja, soms in de stad loop ik. Hé, dit is die meneer van de kringloop. Nou ja, daar weten ze het. Dat is wel leuk. Ja. Dat doet je wel goed. Ja. Maar en er is dus ook gewoon een vriendin of zo? Ja. Ja, oké. Ja. Oh, dat Femi nou... Of, Ja, die weet het natuurlijk wel nou. Dat ik Femi als tweede vrouw heb natuurlijk. Ja. Ze zei ja, ze zei nog maar over iets moet leren. Dus ja. Ik heb een sleutelhanger voor hem. Ja? Uit Californië. Nou, Hier is hij. Alsjeblieft. Bedankt, dankjewel. Nou, die ken ik bij de verzameling, hè? Dankjewel. Graag gedaan. Toppie. Nee, oh, dat is Nou. leuk. Ja, het is geweldig. Ik zeg altijd maar van, mochten er nog mensen zijn die sleutelhangers hebben, die ze kwijt willen, uit het buitenland, dat zou ik zeer op prijs stellen. En zoek mij op Facebook op. Arendt Moyer. Dan weten ze het wel. Ja, ik bedoel, ik kan zelf niet op vakantie. Ik ben zelf nog nooit op vakantie geweest. En nee. kamer net van of dat hij is de behoefte niet? Ja, financieel kan het, nee. Dat heb ik niet. Ik wil wel heel graag, maar ik denk niet dat ik dat weer, nou ja, ik zeg nooit natuurlijk. Maar ik denk niet dat ik dat nog, nee. Vliegen, ik ben er nooit in een vliegtuig geweest. Ik ben er nooit hier over de grens geweest. Dat zou ik zo maar zeggen. Maar ze willen binnenkort een beetje dat ze een keer met mij naar Duitsland willen. Daar ben ik nog nooit geweest. Maar dit is toch fantastisch, jongens. Hier dan trill ik gewoon helemaal. Ik vind het gewoon geweldig. Ja, dat doet hij wel wat. Ja, soms heb ik gewoon de tranen in de ogen. Ja, dat de mensen toch aan je denken. Het is maar een kleinigheid, maar ik vind het gewoon geweldig. Ja, dat is... ja, dit vind ik gewoon... ja.